Geven van complimenten. Dit is een compliment aan het bestuur van Bonaire dat zij de moed hebben gehad om mezelf te vragen om dit advies. Zij hebben het initiatief genomen, gevraagd aan het Nederlandse kabinet: willen jullie ons vanuit Den Haag helpen met een advies hoe we het klimaatbeleid op ons eiland kunnen realiseren? En daar is moed voor nodig, want je hebt soms ook lastige beslissingen te nemen. En die zitten ook voor een deel in het rapport. Maar daarvoor past een groot compliment. Ook een compliment aan de minister als vertegenwoordiger van het kabinet, dat hij niet heeft geaarzeld en gelijk ja heeft gezegd en bereid was om Bonaire te helpen met de aanpak van het klimaatprobleem. Nou, daarom sta ik hier als kwartiermaker voor die klimaattafel. Wat ik ga adviseren over de klimaattafel is het volgende. Ik stel voor om met een aantal partijen rond de tafel te gaan zitten, een klimaattafel onder leiding van een onafhankelijk voorzitter. Ik heb de nadruk op onafhankelijk voorzitter, omdat je als voorzitter van zo'n organisatie, dat hebben we ook meegemaakt in Nederland bij Klimaatbeleid, moet je soms ook een beetje streng willen zijn en durven te zijn. Dus een onafhankelijk voorzitter. En die gaat opereren op basis van 2 agenda's. 1 over mitigatie. Hoe beperken we de uitstoot van CO2 en andere gassen hier op het eiland. En de andere is hoe maken we het eiland, hoe beschermen we het eiland. Dat heet ook een adaptatie. 2 agenda's, adaptatie en mitigatie, waar die partijen aan die tafel met elkaar over gaan onderhandelen. En dat moet dan uiteindelijk leiden tot een klimaatakkoord waar de partijen op Aruba en hier op Bonaire, maar ook in Nederland het met elkaar over eens zijn aan die tafel. Dat zullen onderhandelingen zijn, soms gaat het daar hard aan toe, maar gelukkig, en dat is het positieve element, is het probleem hier ook op het eiland, is als het gaat om mitigatie, is het een beperkt probleem. De minister zei het al, als de plannen doorgaan, dan is Bonaire in 2025 voor 80% bestaat de elektriciteit die wordt opgewekt uit duurzame elektriciteit. En dat is een prestatie die we in Nederland nog niet hebben. Dus dat is een compliment waard. Wat ook een compliment waard is als het gaat over adaptatie, dat je ziet dat de natuurorganisaties hier ook al heel goed bezig zijn met de adaptatieproblematiek. Dus het is niet een onontgonnen terrein. Er gebeurt al heel veel op basis van particulier initiatief en dat is denk ik alleen maar goed. Er zijn nog 2 randopmerkingen die ik wil maken voordat ik het rapport ga overhandigen aan de beide heren. Eén is dat de sociale problematiek hier op het eiland. Met een lege maag is het buitengewoon lastig om enthousiast te worden over klimaatbeleid. En wat ik dus benadruk ook in mijn advies, dat ook het sociale aspect van die energietransitie, dat die alle aandacht moet gaan krijgen. Zeker als je ziet dat 20% van de bevolking hier leeft onder het bestaansminimum. En het tweede wat ik vaststel, is dat alle partijen waar ik mee heb gesproken, en dat zijn er in totaal in Nederland en hier op Bonaire meer dan 80 geweest, die zijn allemaal enthousiast voor het idee van het klimaatakkoord. Iedereen is dus bereid om mee te werken aan het gesprek over zo'n klimaatakkoord en dus een bijdrage te leveren aan het beleid hier op het eiland. De sfeer is wat dat betreft ook gewoon goed. Er is eigenlijk geen enkele reden waarom je nog zou moeten wachten met het instellen van de klimaattafel. Ik heb daarom ook tegen de minister vanmiddag gezegd en tegen de waarnemend gezaghebber: zorg zo snel mogelijk voor een onafhankelijk voorzitter, zodat het proces alvast aan de gang kan gaan. Je hoeft niet alles al te hebben uitbediscussieerd voordat je een slag maakt. En dan ziet ook de bevolking, je ziet ook dat er daadwerkelijk snelle stappen worden gezet op weg naar dat klimaatakkoord voor een eiland waar het leven zo mooi is.